Het dorpje dat jullie hier zien is heel speciaal en wereldberoemd. De mensen die daar wonen heten de Soninké. En de Soninké zijn super trots op hun dorp. Ze slapen zacht, eten hun buikje rond en lachen de hele dag door. Het dorpje is omringd door veelgekleurde regenbogen en schitterende zonnestralen. Ze zijn gelukkig, dolgelukkig. Maar op een dag gebeurt er iets. Een klein meisje met een pittig karakter veroorzaakt per ongeluk een ramp. Feest en gezellig met yeah, joepie. Oh ja, deze feest is kei leuk. Oké, de mensen die zijn... Joepie. Oh, zo mooie bloemetjes. Ja. Ik wil leuk schommelen. Er zijn ook mensen die aan het dansen zijn. Het is wel leuk. Wat doet de kangoeroe hier? Heeft geen ander plaats gevonden voor te eten, of wat? Jongens van hier! Auw! Ik ben boos op jij. Sarah heeft mij geslagen met brillen. Ik ga je broer pakken en... Ik ga je broer pakken en... Mijn slang gaat dat eten. Daar zijn Sarah en de broer. Ze slapen. Casey, Maïsa, Talia, Patricia, Constantina, Aya, Céline, Sarah, Safwan, Amir, Hussein, Volou, Isaac, Hallo, ik ben Karim. Ryan, Ismaël, Zainab, Camélia, Lana, Amira, Daphne, Sarah.